Hallo en welkom bij onze podcast. Ik ben Marcus. Fijn dat je er vandaag bij bent. Hallo ook van mij. Ik ben Lotte. Ik ben blij dat we vandaag samen over een belangrijk onderwerp praten. Vandaag gaat het over doelen. Meer precies over doelen die vaag of zwaar voelen. Veel mensen hebben doelen, maar ze weten niet precies waar ze moeten beginnen. Alles lijkt groot en het hoofd raakt snel vol. Doelen zijn stil aanwezig in ons dagelijks leven. Ze zitten in veel kleine keuzes. Als doelen niet duidelijk zijn, voelt zelfs een gewone dag zwaar. Je wilt iets veranderen, maar je weet niet hoe. Precies. Ik ken dat gevoel goed. Als ik te veel tegelijk wil doen, raak ik snel het overzicht kwijt. Dan lijkt alles tegelijk belangrijk en gebeurt er uiteindelijk niets. Bij mij voel ik dit ook in mijn lichaam. Ik adem sneller, word onrustig en voel druk. Dat laat zien hoe sterk gedachten en lichaam verbonden zijn. Veel mensen denken dat een plan meteen helderheid brengt, maar vaak hebben we eerst rust nodig. Een moment om te vragen: waarom is dit doel belangrijk voor mij? Wat wil ik echt? Deze vragen zijn niet makkelijk, maar ze helpen. Soms merken we dat een doel eigenlijk niet van onszelf komt. Dan ontbreekt de energie en wordt elke stap zwaar. Eén eenvoudige vraag hielp mij ooit. Wat kan ik vandaag doen? Niet alles. Slechts één klein ding. Dat haalt de druk weg. Kleine stappen voelen haalbaar. Precies. Toen ik voor maar één taak koos, werd mijn hoofd rustiger. Ik kon doen in plaats van alleen denken. Dat is vaak het begin van duidelijkheid. Niet alles zien, maar één stap. Voor vandaag is belangrijk te zeggen: vage doelen zijn normaal. Veel mensen ervaren dit. En duidelijkheid groeit vaak langzaam, door kleine, rustige keuzes. Nu gaan we over kleinere doelen praten. Daarnet vertelde ik over mijn 15 minuten hardlopen. Dat was mijn eerste bewuste stap. Ik dacht niet aan een route en niet aan een groot doel. Ik dacht alleen aan de tijd. 15 minuten voelden haalbaar, zelfs op drukke dagen. Dat vind ik heel vriendelijk bedacht. Kleine doelen halen de druk weg. Je hoeft niet veel te plannen, je kunt gewoon beginnen. 15 minuten passen bijna altijd ergens in de dag. Precies. Het fijne was, ik hoefde bijna niet te denken. Schoenen aan, deur open, gaan lopen. Na een week merkte ik dat ik langer liep, soms 30 minuten. Niet omdat ik moest, maar omdat het goed voelde. Het kleine kader gaf mij vrijheid. Dat herinnert mij aan mijn woordenschat. Vroeger wilde ik elke dag 20 nieuwe woorden leren. Dat was veel te veel. Ik werd snel moe en ontevreden. Toen veranderde ik het en leerde nog maar 3 woorden per dag. 3 klinkt weinig, bijna lachwekkend, maar het werkte. Hoe heb je dat gedaan? Heel simpel. Ik schreef de woorden op kleine briefjes en plakte ze op de koelkast. Zo zag ik ze elke dag. Na een maand kende ik veel nieuwe woorden, zonder stress. Het aantal groeide heel rustig, zonder druk. Dat laat goed zien hoe kleine stappen zich opstapelen, zoals munten in een pot. Je merkt het pas laat, maar dan is er veel. Belangrijk was voor mij ook om vriendelijk te blijven. Als ik een dag niets leerde, was dat oké. Ik stond mezelf toe de volgende dag verder te gaan, zonder schuldgevoel. Dat vind ik heel belangrijk. Een gemiste dag mag geen einde zijn. Kleine doelen vragen om geduld, niet om strengheid. Precies. Ik heb ook gemerkt dat vergelijken niet helpt. Soms dacht ik dat anderen sneller waren. Toen schreef ik op waarom ik dit pad kies. Dat gaf mij rust.
Dat is een goede tip. Herinner jezelf waarom je begon. Ik zie dat ook bij anderen. Veel mensen zeggen dat ze geen tijd hebben. Als je dan vraagt, heb je 5 minuten? Dan lijkt het ineens mogelijk. 5 minuten openen vaak een deur, ook bij andere dingen. Mijn zoon wilde beter tekenen. Hij tekende elke dag alleen een kopje, steeds hetzelfde kopje. Na een paar weken werden de lijnen zekerder. Hij had plezier, omdat de opdracht duidelijk was. Dat vind ik erg mooi. Herhaling zonder druk. Misschien is dat het geheim, kleine doelen, duidelijke vorm, weinig denken. En ze mogen flexibel blijven. Er zijn dagen met energie en dagen zonder. Allebei is oké. Precies. Een doel moet met het leven meebewegen, niet ertegen werken. Dat haalt de zwaarte weg. Als je vooruitgang zichtbaar maakt, helpt dat ook. Ik zet kleine puntjes in de kalender. Ik teken graag een cirkel en vul hem stukje bij beetje. Zo zie ik ben bezig gebleven. Deze sporen fluisteren zacht. Je hebt iets gedaan. En dat geeft moed voor de volgende stap. Daar gaat het om bij kleine doelen. Stap voor stap, rustig en eerlijk. Nu praten we over fouten, over omwegen, pauzes en veranderingen. Veel mensen zien fouten als iets negatiefs. Voor mij zijn het signalen. Ze laten zien dat we op weg zijn. Ja, zonder fouten is leren bijna onmogelijk. Als alles soepel gaat, zien we vaak niet wat we nodig hebben of wat niet bij ons past. Mijn hardloopproject is een goed voorbeeld. In het begin ging alles goed. Na 3 maanden kreeg ik kniepijn. Eerst negeerde ik het. Ik dacht dat het wel over zou gaan. Maar het werd erger. Op een ochtend kon ik amper de trap op. Toen wist ik, zo gaat het niet verder. Dat is een lastig moment. Je wilt doorgaan, maar het lichaam zegt iets anders. Precies. Ik nam toen pauze en bezocht een arts. Hij adviseerde fysiotherapie. In plaats van rennen deed ik spieroefeningen. Dat was frustrerend. Ik voelde me teruggezet. Maar langzaam merkte ik dat het hielp. Na enkele weken kon ik weer joggen, kortere afstanden, zonder pijn. Dat laat iets belangrijks zien. Het doel bleef, maar de weg veranderde. En je leerde naar signalen te luisteren. Niet alleen naar cijfers of plannen. Ja, dat was misschien de belangrijkste les. Ik had iets vergelijkbaars met een taaldoel. Ik wilde een certificaat halen en voelde me klaar. Toen werd mijn werk ineens heel stressvol. Ik had bijna geen tijd om te leren. Ik merkte snel, zo gaat het niet. Dat is lastig om te accepteren. Ja, eerst was ik teleurgesteld. Toen vroeg ik mij af, waarom wil ik dit doel? Het antwoord was duidelijk. Ik wilde vrijer spreken, niet alleen een examen halen. Dus paste ik mijn plan aan. Ik sprak regelmatig af met een collega voor koffie. We praten alleen Nederlands, los, zonder druk. En dat heeft geholpen? Heel erg. Na korte tijd voelde ik me zekerder. Het examen deed ik later, zonder stress. En het ging goed. Dat laat goed zien dat fouten of pauzes vaak nieuwe paden openen. Zonder de kniepijn had ik nooit krachttraining gedaan. Zonder tijdsdruk was jij die gesprekken niet begonnen. Precies. Fouten laten zien waar de werkelijkheid anders is dan ons idee. Dat is geen zwakte, maar informatie. Ik vind ook dat we vriendelijkheid voor onszelf nodig hebben. Te veel strengheid maakt blind. Vriendelijkheid helpt om eerlijk te kijken. 3 simpele vragen helpen mij daarbij. Wat ging goed? Wat voelde zwaar? En wat kan ik veranderen? Deze vragen zijn klein, maar heel duidelijk. Dat is een goed kader. Ik doe iets soortgelijks, vaak als korte spraakbericht voor mezelf.
Zo hoor ik ook mijn stemming. Stem draagt veel gevoel. Dat helpt bij het begrijpen. Er waren ook doelen die ik helemaal heb losgelaten. Niet uit luiheid, maar uit eerlijkheid. Ik wilde ooit iets leren, alleen omdat anderen het deden. Het paste niet bij mij. Toen ik stopte, voelde ik opluchting. Loslaten is ook een vorm van leren. Soms merken we pas onderweg wat echt bij ons hoort. Precies. Perfectie is zelden echt. Praktische oplossingen zijn vaak beter. Voor mij betekent dit: doelen mogen veranderen. Routes mogen ook veranderen. Belangrijk is dat we alert blijven. Dan worden fouten richtingaanwijzers. En de weg wordt duidelijker, ook als hij niet recht is. Daar gaat het hier om. Nu willen we verschillende stemmen horen. Ik vind dat heel nuttig. Zinnen van andere mensen zijn als kleine lampjes. Ze verlichten een stuk van de weg zonder alles vast te leggen. Ja, dat herken ik. Ik verzamel graag zulke zinnen. Van vrienden, collega's en ook oudere mensen. Vorige week sprak ik mijn buurvrouw. Ze is 70 jaar oud. Ze zei: een doel is goed als het je 's ochtends laat opstaan. Die woorden voelden warm en rustig. Mooi. Het doet me denken aan mijn oom. Hij zegt vaak: het leven is geen sprint, maar veel kleine wandelingen. Voor hem betekent dat: pauzes zijn toegestaan. Omwegen ook. Hij plant licht en draagt geen zware rugzak. Ook bij doelen. Andere mensen denken anders. Een collega zegt: zonder deadline geen resultaat. Voor haar zijn vaste data heel belangrijk. Ze geven haar energie en richting. Voor mij voelt dat soms als druk. Ik ken beide kanten. Een leidinggevende zei eens: een doel zonder datum blijft een droom. Dat klopt vaak, maar niet altijd. Misschien helpt een datum met ruimte. Een doel mag duidelijk zijn, zonder hard te worden. Een jonge studente vertelde mij een interessant idee. Ze maakt geen jaardoelen, maar maandthema's. 1 maand focust ze op koken, de volgende op bewegen, daarna op ordening. Zo blijft de focus klein en fris. Dat vind ik leuk. Afwisseling kan helpen om vol te houden. Mijn moeder heeft een heel andere blik. Ze zegt: het belangrijkste doel is gezond blijven. Dat komt uit ervaring. Soms schikken andere doelen zich dan vanzelf. Een vriend uit mijn koor zei iets belangrijks. Hij zei: alleen raak ik mezelf kwijt, in een team blijf ik erbij. Voor hem werken doelen beter als anderen meedoen. Samen ontstaat een andere energie. Ja, teamdoelen dragen. Andere stemmen benadrukken plezier. Een café-eigenares vertelde me: een doel zonder plezier smaakt als koffie zonder smaak. Dat betekent niet dat alles makkelijk moet zijn, maar er moet iets goeds in zitten. Er zijn ook strenge stemmen. Een workshopleider zei eens: wie geen eigen doel heeft, werkt voor doelen van anderen. Dat klinkt hard, maar het kan wakker maken. Ik bekijk zulke zinnen in rust. Passen ze nu bij mij? Of niet? Dat helpt mij. Ik beoordeel stemmen niet meteen, maar leg ze naast elkaar. Zoals kruiden. Sommige passen bij een project, andere meer bij de dag. En stemmen veranderen. Een zin van ouders of leraren krijgt soms pas jaren later betekenis. Als het leven verandert, veranderen ook de antwoorden. Voor mij laat dit alles één ding duidelijk zien. Er is niet één juiste stem. Doelen zijn persoonlijk. Andere mensen kunnen tips geven, maar geen kant-en-klare oplossingen. Precies. We mogen luisteren, kiezen en weer loslaten. En zo ontstaat een eigen, rustige weg. Daar bouwen we nu verder op. Nu gaat het over doelen zonder vaste druk. Voor mij is dit een heel belangrijk onderwerp. Vroeger droeg ik mijn doelen als zware rugzakken. Ze waren altijd aanwezig en maakten me moe.
Dat klinkt vermoeiend. Veel mensen kennen dat gevoel. Doelen horen te helpen, maar vaak voelen ze als lasten. Precies. Vandaag ga ik er anders mee om. Ik draag mijn doelen als een lichte sjaal. Ik voel ze nog, maar ze drukken niet. Dat heeft tijd gekost. 2 simpele vragen hebben mij geholpen. Welke vragen? Elke ochtend vraag ik mij: wat is vandaag echt belangrijk? En wat kan vandaag wachten? Zo orden ik mijn dag opnieuw. Het grote doel blijft op de achtergrond, maar mijn stappen passen bij de dag. Dat vind ik mooi. Ik luister 's ochtends goed naar mijn lichaam. Bij het ontbijt vraag ik: heb ik energie of ben ik moe? Daarvan hangt af hoe groot mijn stap vandaag wordt. Dat is slim. Het lichaam geeft vaak betere signalen dan het hoofd. Ik ken dat van hardlopen. Soms plan ik een lange route, maar na een paar minuten merk ik dat een wandeling genoeg is. En accepteer je dat? Ja. Vroeger dwong ik mezelf. Nu zeg ik: beweging telt, niet het getal. Dat haalt druk weg en houdt me vriendelijk voor mezelf. Ik denk vaak dat doelen zacht mogen zijn, zoals klei. Ze hebben een vorm, maar kunnen veranderen, afhankelijk van de dag, stemming of situatie. Dat is een goed beeld. Zacht, maar niet vormloos. Er is een kern, bijvoorbeeld gezond blijven of leren. De weg daarheen mag wisselen. Microdoelen helpen mij veel. In plaats van een heel boek te willen lezen, zeg ik lees 1 bladzijde en geniet ervan. Soms blijft het bij 1 bladzijde, soms worden het er meer. Dat haalt de prestatiedruk weg. Vreugde leidt verder, niet de plicht. Een collega zei eens iets moois. Zij vraagt zich 's avonds niet af wat ze heeft gedaan, maar of de dag rond voelt. Rond is een goed woord. Het betekent niet perfect, het betekent kloppend. Ook als iets anders ging dan gepland. Precies. Soms helpt het om je doelen bewust te beschermen. Wanneer anderen zeggen je kunt sneller, mag je antwoorden: mijn tempo past bij mijn leven. Dat heb ik ook geleerd. Ik heb dat antwoord zelfs opgeschreven om het niet te vergeten. Ik noem zulke zinnen beschermzinnen. Ze bewaren je eigen tempo. Een mooie naam. Voor mij hoort pauze er ook bij. Soms laat ik doelen heel even los, dan ontstaat ruimte. En vaak komen nieuwe ideeën vanzelf. Zonder pauze geen nieuw beeld. Ik ken dat uit de fotografie. Na een tijd zonder camera zie ik plots overal motieven. Omdat de blik frisser is. Precies. Voor mij laat dit zien: doelen hebben richting nodig, maar ook lucht. Ja. De weg mag schommelen. Belangrijk is dat we in beweging blijven zonder ons te dwingen. Een rustige houding die zich aan het leven aanpast. En juist dat maakt doelen op lange termijn draagbaar. Daar kan ik alleen maar mee instemmen. Ik denk dat dit een mooi moment is om af te ronden. Lotte, wil je alles kort samenvatten? Vandaag hebben we over doelen in vele kleuren gesproken. Eerst voelden sommige doelen mistig en zwaar. We deelden momenten van verwarring en zoeken. Daarna verschenen kleine stappen, zoals 3 woorden per dag. Deze mini-doelen gaven ons vaart en vertrouwen. Daarna vertelden we over fouten, knieën en uitgestelde examens. We leerden dat aanpassen deel van de weg is. Stemmen van buiten brachten nieuwe ideeën en beelden. Sommigen hielden van deadlines, anderen van wandelingen zonder klok. Aan het einde vroegen we hoe je doelen licht kunt dragen. We praten over sjaals, beschermzinnen en rustdagen. Het doel blijft, maar de vorm danst mee met de dag. Vriendelijkheid voor jezelf was de rode draad.
Kleine vragen zoals: wat is vandaag belangrijk, helpen daarbij. Zo ontstaat helderheid zonder harde druk. Iedereen mag zijn eigen tempo kiezen. Fouten mogen wegwijzers zijn, geen oordeel. En vreugde is de beste motor. Dat vat onze reis van vandaag samen. Ik hoop dat de luisteraars er iets nuttigs in vinden. Mogen je eigen doel helder blijven, zelfs als er wolken komen. Onthoud, pauzes zijn geen stap terug, maar adem voor de weg. Deel ook je verhalen, want samen leren we makkelijker. Dank je, Lotte, voor deze heldere samenvatting. Ik voel me geïnspireerd en tegelijk ontspannen. Het gesprek vandaag was voor mij als een rustige wandeling. Ik heb nieuwe beelden gekregen, vooral de sjaal als doel. Morgenochtend denk ik aan die sjaal als ik plan. Aan alle luisteraars, fijn dat jullie er in gedachten bij waren. We hopen dat jullie woorden, ideeën en wat rust hebben meegenomen. Blijf nieuwsgierig en vriendelijk voor jezelf. Ook van mij een grote dank, Marcus. Ik geniet van onze gesprekken omdat ze open en echt zijn. Vandaag heb ik geleerd hoe belangrijk beschermzinnen in het dagelijks leven kunnen zijn. Ik ben blij als onze voorbeelden moed geven om kleine stapjes te proberen. Lief luisteraars, jullie terugkoppeling laat onze kleine studio leven. Schrijf ons gerust wat jullie bezighoudt en welke doelen jullie volgen. Daarmee sluiten we de aflevering van vandaag af. Bedankt voor het luisteren en voor jullie tijd. Heb je zin? Luister dan de volgende keer weer. Tot die tijd wensen we jullie heldere gedachten en lichte adem. Zorg goed voor jezelf en blijf bezig, maar zonder druk. Dag en tot snel.